Vanavond gooien we de deuren van onze comedyclub weer open. Het is tijd voor... Yes! De Lubach Comedy Club. Waar je dromen uitkomen. Tenminste, zolang je droomt van Ruud Smulders. En ik doe dat best wel vaak. Zijn cabaretvoorstelling Rudiversum werd vorig jaar genomineerd voor de Nederlands Hoopprijs. En nu is hij bezig aan de tour van zijn 4e solovoorstelling Ruudsigloos. Daarvoor kreeg hij 5 ballen in de NSC en die houdt hij moeiteloos in de lucht. Dus ik ben heel blij dat hij er is. Laat je horen voor Ruud Smulders! Hoi, dankjewel. Ik las dat 85% van het eten in de supermarkt is ongezond. 85%. Ja, ik snap ook dat je denkt, wie ben jij om te praten over gezondheid? Want je ziet er zelf een beetje uit als een soort afkikkende Tycho Gernand. Nou, maar dat heb ik gewoon gemerkt, is gezonde mensen, die zien mij. En die denken, ik denk iets van drugs. Terwijl ongezonde mensen, die zien mij en die denken... ah ja, een vegan. Dus ik heb dat zo alle twee weten te vangen in één lijf. Maar ik vind het dus ook interessant wat jij van mij vindt... zegt meer over jouw gezondheid. Dat is vet, toch? Maar ik ben er wel veel mee bezig. Ja. Dus 85% van ons eten... Je moet het eigenlijk zo zien. 85% van ons eten is een beetje als de Kardashians. Ja, dat is namelijk ultra bewerkt. En maar 15% is als Arie Boomsma. Ja, nee, dus dat ziet er echt lekker gezond uit. Maar je weet ook dat je het eerst echt goed moet wassen voordat je het in je mond steekt. En ik ben daar zelf veel mee bezig, zeg maar. Ik kom op die leeftijd dat die keuzes ertoe gaan doen. En ik ben ook zeker iemand van die 85%. Ik eet veel troep. En hoe goorder, hoe beter ook. Zoet, zure dropfruitjoos. Dat is mijn ding. Dat is zo chemisch. Daarna kan je niet meer naar het toilet, hè? Nee, daarna moet je met je poep en je batterijen naar de Milieustraat. Dat is te chemisch. Maar ik merk, ik zit nu zo in die leeftijd dat die keuzes zwaarder gaan wegen. En er is gelukkig heel veel informatie om goede keuzes te maken. Mijn ouders bijvoorbeeld, die hadden die informatie niet. Die hebben gewoon nog echt asbest-omeletten staan maken in PFAS-pannen. Om daarna met een volle buik te gaan zwemmen in het koelwater van Tata Steel... en jenever te klappen om de weeën op te wekken. Dat was een hele andere tijd. Maar ik ben nu hier en ik denk dat we veel kunnen leren van sigaretten. Want die doen het volgens mij heel goed met die foto's op die pakjes. Dat is perfect. Die vertellen ons het eerlijke verhaal... en vervolgens leggen ze de keuze bij ons neer. Zo van, wat wil ik? Het zijn verschrikkelijke foto's. Toch? Je kent wel echt die foto's, echt van die horrorfoto's. Zie je gewoon zo'n man zo met 7 sferende gaten in zijn lijf... die een beetje zo bloed staat te kuchen in een kinderwagen. En dan staat erbij, als u rookt, dan loopt u het risico... dat de lymfe zich direct uit je lijf vreten. En dan zijn er mensen die zien dat en die denken... ja, camel. Dat is wel eerlijk. Het is een eerlijk systeem. Je hebt nu ook zo'n pakje van een man die heeft hier zeg maar een gat. Ja, er zijn toch mensen die zien dat die denken... ja, dat is ook handig. Kan je 2 pakjes tegelijk gewoon... gewoon hier een sigaar, hier een mintsigaret. Maar wel een chique vent natuurlijk. Doe dit denk ik ook goed op feesten en partijen. Dan heb je gewoon altijd een vakje voor je aansteker bij. Zo. Of als je rookt tijdens de zwangerschap... en dan zie je een foto van een vagina waar zo'n tuberul gehakt uitkomt. En dan zijn er toch moeders die zien dat en die denken... ja, 1 slof. Dat vind ik wel eerlijk. Ik vind het mechaniek mooi. Je vertelt mij het eerlijke verhaal. Ik vind natuurlijk, vanuit een brand is het een beetje raar. De brand voice van sigaretten is stervende mensen. Dat is een beetje, nou ja, de brand voice van sigaretten is... het maakt mij ook niet meer uit. Dat snap ik ook wel. Maar ik vind het mechaniek top. Is dat je ons eerlijk vertelt... ik zou er daarom eigenlijk voor willen pleiten vanavond... dat we dit gaan doen op alle producten. Dat je gewoon op alle producten foto's plaatst van de consequenties van dat product. Dat als je een supermarkt inloopt, dat op alles foto's staan. Dus dan loop je daar een magnetron lasagne... en dan staat er op een foto van een gescheiden man. Met de tekst, u loopt het risico dat de huwelijk niet meer goed komt. En dan weet je wie je bent. Of op de energiedrank. Je wilt toch op de halve liter blikken energiedrank... wil je een foto van 3 qua jongens op een fatbike... met de tekst, u loopt het risico dat u de MAVO niet gaat halen. En dan weet je wat je moet kiezen, zeg maar. Dat is gewoon eerlijk. Op de tofu. Je wilt toch op de tofu een foto van een vrouw met zo'n halve pony?
Zo'n agressieve halve... Groen haar heeft ze sowieso en een halve pony zo. En 1 dreadlock. Witte vrouw wel, maar 1 dreadlock. 2 oorbelletjes, maar dat zijn dan dromenvangertjes. Dat is het. Ze heeft een hoepel bij zich. Ze heeft een hoepel voor het geval dat er ergens een ecstatic dance festival uitbreekt. Dat staat er allemaal op. En dan staat erbij, als u tofu koopt, dan loopt u het risico dat u zichzelf aan de snelweg lijmt voor milieudoeleinden. En dan weet je wie je bent. Dat is gewoon eerlijk. Dan hoeven wij ook niet meer te oordelen, want zij weet al wie ze is, snap je? Dus er is er ook vanuit mij geen oordeel. Dan kan zij gewoon lekker met een lage kruis en inmiddels gitzwarte blote voeten naar de kassa lopen, afrekenen. Geen oordeel, dat is fijn. Ik heb natuurlijk ook nagedacht op welke verpakking staat dit hoofd. Ik denk niet op de lenzen. Nee, mijn ogen liggen veel te diep. Ja, dus in je wegogen. Dat is heftig, toch? Het is gewoon Lubach's Comedy Club en het is in één keer iemand heeft gezept naar The Shining. Hallo! Mensen thuis hebben ruzie. Wie heb jij gezept? Je hebt gezept. Nee, mijn ogen liggen echt eng diep. Mijn ogen liggen denk ik bij Nieuwsuur. Daar liggen ze nu. Nee, gewoon, ik heb bruske contouren in mijn gezicht. Daar ben ik me van bewust, ja. Als je nou denkt, leuke vent. Ik wil hem vaker zien. Ik sta nog iets van 900 keer op de Paaseilanden. Dank je. Daar heb ik niets voor hoeven doen. Dat is gewoon het hoofd. Dat is de laatste echo van de Neandertaler die je daar ziet. Nee, ik denk ook, mijn hoofd moet je gewoon zetten op een knolraap. Ja, want het is hetzelfde bij mij. Zo van, je weet dat het gezond is, maar je ziet het niet per se. Dat is perfect. Maar ik denk als we dit zouden doen. Als we dit zouden doen, foto's op al die producten. En je ziet in één keer op 85% van de producten, zie je die horrorfoto's. Dan ligt er ook een kans voor de zorg. Dat als ik over 20 jaar met mijn klachten naar een huisarts ga, dat die huisarts niet zegt, meneer Smulders, wat is met u aan de hand? Maar dat die huisarts zegt, meneer Smulders, scan eerst even je bonuskaart. En dat hij daarna zegt, wat had je zelf gedacht na 20 jaar zoetzure drop fruitduo's, meneer Smulders? U heeft gewoon diabetes type 82? Dat heb ik nog nooit gezien, dit. Lieve mensen, op jullie goede gezondheid. Dankjewel. Ruud Smulders! Dit was de show, dit was Ruud, dat was Arjen. Ik was Arjen. Bedankt voor het kijken en zien elkaar morgen!